De Templiers, 1997, geschreven door Tim Pieters. Maastricht, Verberg, Velgeheimkes. Het eind daarvan wil ik belichten. Bekend is in deze stad de Templiers, een vereniging die ieder jaar vrolijk met kanonsgebulder de carnaval inleidt en gedurende het Rijdorp begeleidt. Met welke bedoeling hadden de stichters bij het geven van de naam aan een vereniging? Onze Templiers van vroeger waren godsvruchtige ridders die de gelofte afleidden van kuisheid, armoede en gehoorzaamheid. Ze bepaalden natuurlijk zelf wel op welke manier ze die gelofte beleefd moest worden. Daarvoor ook hadden ze de goedmeester, de neven de paus en de koning volmacht had beslissingen te nemen. De paus was bang voor hem en de koning loonde naar ontzaglijke rijkdommen die ridderorde in korte tijd vergaarde. Het begon rond het jaar 1111 en in de wintermaand dat Franse en Vlaamse edelen zich verenigden voor een bedevaart naar Jeruzalem. In 1118 worden ze ontvangen door de kruisvaarderskoning in deze stad. Ze wilden een orde stichten met het doel de bedevaartgangers te beschermen. De koning bood hem ruimte aan in de tempel van Salomon en van toen af aan noemden ze zich de Chevaliers du Temple. De grondslag was gelegd. Maar weinig is vermeld in de geschiedenis over de uitvoering van een plan de weeg te beschermen. Wel dat ze in 100 jaar 80 kathedralen bouwden en 70 kerken, totdat ze na een 200-jarig bestaan opgeheven worden, beschuldigd van ketterij. De goedmeester Jacques de Molay, toen de rijkste man van de wereld, vel van zijn ordeleden, wordt voor de brandstapel gevoerd. De geschiedenis zegt dat hij zijn rechters vervloekte en een uitdaagde hem binnen 3 jaar voor de Almachtige te verschijnen. En dat gebeurde. Echter de paus wordt bevrijd van een tweede geestelijke macht in de kerk. En de koning van Frankrijk, Philips de Schoene, was voor korte tijd schatrijk. Hij stierf in hetzelfde jaar als Molay. De Templiers waren niet alleen maar moedige, dappere soldaten en vooral monniken, maar ook goede zielui. Ze transporteerden de kruisvaarders met een oorlogsmateriaal en worden daarvoor goed betaald. Historici zeggen dat ze Midden-Amerika aandeden en daar een goden zelf vandaan haalden. En later Piet Hein wisten ze hoe Abraham de Moster haalde. Lang voor Columbus. Het was een goed geheim en ondergang. In de zegel van de goedmeester gevonden in de archieven van Philips de Schoene wordt toen het opschrift Secretum Temple. En toen eigenaardig het beeld van een indiaan met pijl en boog en de onmiskenbare hoofdversieringen en van papegaaiveren. Ook vindt men die goed geverfde lui terug in de frontons van de kathedralen door de Templiers gebouwd. De ordeleden droegen een witte mantel met rood kruis, dezelfde Malteser kruis, dat later de ontdekkers in hun zeilen voerden. De Templiers waren de bankiers van pausen en gegode edelen. De Romeinse munten waren deels verdwenen, de mijnen waren uitgeput of ze werden op halve kracht. Het zilver was spaarzaam, met de zware kisten en beutels van de Templiers die builden uit. De Templiers weeg voerde van een geheime haven La Rochelle naar Sedan, aan de Maaslik. Het was een opslagplaats.
Was ze dan van het beeld dat later kwam, een herinnering aan die kerkbouwers en koenesievaders. Die was een beschermde heilige van de orde. Uit een proces weten we dat veroordeelde oordeleden de Stella Maris aanreep als getuige voor hun onschuld en ze zwoer daarop. De ster der zee is Salomons stempelteken, de zespuntige ster, twee driehoek. De orde bestond uit monniken die metselaars, bouwmeesters en soldaten waren, dus een soort vreemdelingenlegioen. Ieder was welkom en men vroeg niemand naar zijn verleden. Bovendien had de orde haar eigen rechtbank. De kathedralen die ze boden waren deks vestigingen en met scheetgaten, tevens met kleine ingang om te voorkomen dat de ruiters op een peert de kerk binnenkomen. In Maastricht vindt men deze stijl nog terug in de Onze Lieve Vrouwenkerk. Het gebed dat voor Maastricht en leren kennen, herinnert u een goed tierende maagd, is van Bernard van Clairvaux, de vriend van de toenmalige Tempeliers. Aanker de Tempeliers in Maastricht, dat is een vraag. En de invloed is lastig te bewijzen. Alle documenten van de orde worden vernietigd. Ze waren zeker aanwezig bij de kruisvaarderspreek van Bernard op het Onze Lieve Vrouwenplein, toen nog een kerkhof. De tempelridders dachten erin en Oecumenisch. Zo waren de vrienden van Joden en Arabieren. En ze zouden zeker de bewoners van de nabije Moorstraat en van de Jodenstraat verdedigen. Indien dat nog een vurige preek van Bernhard nuttig mocht blijken. Maar ook dat was een van de zwakke punten en oorzaak van opheffing. Ze waren ook aanwezig bij de prediking van de vierde kruistocht, ditmaal voor de Zuid-Nederlandse edelen die een halve maand een blazoen winsten, teken dat ze deelgenomen hadden aan de kruistochten. Het is mogelijk dat de Tempeliers deelnamen aan de onvergetelijke fout. De Byzantijnse stad Constantinopel te plunderen. De buit, een lange tijd in Maastricht behoorde, Byzantijnse kruisreliek, kost wel eens van hun kant komen. Sommige historici zeggen dat het een Maastrichtse geestelijke was die de reliek overbracht. Anderen menen dat wordt van Leuk. Daar wordt de tempel is machtig. Getuigen van moord en het geloof van de Tempeliers zien de 80 machtige kathedralen goed te kijken. Er bestonden inschriften, sterren, kruisen en de naam Stella Maris en een voorbestaan in mystieke organisaties, onder andere de vrijmetselarij, de late brug van een lang verleden vol idealen en geheimen, de vergangen brug voor de kerk. Het stamcafé met de Maastrichtse Tempeliers op het Friedhof, de Mons. Dit is denken aan Bacchus van de Romeinen, aan Baphomet van de Tempeliers van Brugge. Het was een kleine afgod. Ze eerden hem zeer. Ik meen dat als de Tempeliers van Maastricht een eid verleden en ere houden, dan is er daar met oog onze stad en zijn bewoners. Ondanks de typische zuidelijke uitdrukking, zoepen wie een Tempelier.